Twee huizen aan het zuid in Warkum hebben haar een skippersankers waarom kregen. Je hebt hier zien de huizen van skippers in de haven plakken om de Jeddere Zuiderzee heen. Allegeer zo'n anker, een lietse ornament aan de gevel van de wenning. Dit is een uithanganker, een kapiteinsanker. En dat is een uithangteken wat aan huizen hong van grutskippers in Friesland vaak. Maar ik wil op de Waardeiland vinden ze ik wel. Er zijn vaak alleen nog de uithangijzers en de ankertjes die ontbreken dan vaak. En wij vinden het mooi om die ankers weer om te plaatsen. Een soort van deze ankertjes binnen in de rim van de tiert verdwoen. Alleen nog op het Ameland ben ze nog te zien. Maar er binnen nou werd Sienbroers een ankertjes maken. Een voorbeeld van een ankerke in het museum Lemster 4G. Nou ja, daar hebben vele tientallen, honderden grutskippers hier wennen. Dus dat kan de stichting net betalen dat op elke plak werd zo'n skipper wennen dat daar oorlogs een anker komt. Maar op verschillende plakken in de Zuidwesthoeken daar een paar van die ankers op hingen. Dat sowieso wel heel leuk daar lieken. Dus als het nou een succes is, nou misschien dat we dan nog eens zien dat er dan 20 weer hingen. Maar dat is wel heel, ze zijn heel zeldzaam. Dus dan is het toch mooi dat ze weer omkomen.